12 september, 50 jaar geleden, had koningin Juliana voor de eerste schotel hier de boeren had ze iepenen. Dus dat was voor u een reden om een feestje te houden. Wat krijg je mensen hier te zien? Ja, eigenlijk alles wat de meidje had, wat satellietcommunicatie betekent, maar hoe wij hier functioneren, wat doen wij hier, wat doen die dingen nou hier in het landschap. En ja, daar krijgen ze gewoon inzage in. Nou, hier zien we bijvoorbeeld onze satellieten die we hebben rond de aarde. Dus we hebben hier bijvoorbeeld I4 F3 en die hangt boven Amerika. Als ik nou vanuit Amerika naar Nederland wil bellen. Die gaat de verbinding via de satelliet en dan gaat die weer naar beneden, naar Hawaii. En vanaf daar gaat het via de gewone telefoonnetwerk naar de ontvanger. Dus mijn moeder bijvoorbeeld. Ik hoor niet. Klopt dat? Wat zeg je? Als je verbinding hebt? Mooi. Ja, ik hoor je, Maas. Ben je een pannenkoek of zo? We hebben een gearworking met het festival. Ja, dat is eigenlijk 3 jaar geleden weer een soort pilot van Eline de Vries. Die had dat opzet en toen hebben ze de Wieken van de Grote Eren georganiseerd. En wij helpen hun een beetje sponsoring, wij zwaren voor een stukje stroomvoorziening en dat soort zaken. En toen zeiden we van nou, volgend jaar besteden wij 50 jaar. Is het een idee om dat together te doen? Nou, vandaar daar het festival en die Jippendij. Dus dat is hartstikke mooi. Het is gezellig, een protomeesting en de kerst lekker eten. De kerst van allerlei programma's volgen. En joh, is voor u, zeg maar. Ik ben een liefhebber van radiotechniek. Ik ben zendamateur. En ik hoorde dat deze dag vandaag was. Dus ik ben helemaal uit Amersfoort vanmorgen hier naartoe gekomen om te kijken. En ik wist niet dat dit bestond. Ik sta met mijn mond vol te kijken wat hier allemaal is. En ja, het is leuk. Het is fijn, goed weer. En ja, je ziet het, heel veel techniek. Mooi. Bedankt. Moeite waard geweest, Ja. die 171 kilometer.